أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In de geschiedenis wordt melding gemaakt van de expeditie van Hazrat Umar bin Khattab naar Torba. Deze expeditie vond plaats in Shaban 7 Hijri. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Umar bin Khattab naar de stam Hawazin in Torba. Torba ligt ongeveer 535 kilometer van Medina. Aan de hoofdweg richting Thana en Najran. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Umar daarheen samen met 30 personen. De reden voor het sturen van deze expeditie was dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nieuws had ontvangen over de mensen van Torba, die plannen smeden tegen de islam. Hazrat Umar vertrok en hij had iemand van de Banu Hilal bij zich als gids. De metgezellen reisden 's nachts en verborgen zich overdag. Toen de mensen van Torba hiervan hoorden, sloegen ze op de vlucht. Hazrat Umar bereikte het gebied, maar er was niemand meer. In feite beklommen ze de heuvels en bergen. Hun bezittingen en vee bleven echter achter, die ze in beslag namen, omdat ze kwaadaardige mensen waren. Nadat ze hun bezittingen hadden buitgemaakt, keerden ze terug naar Medina. Toen ze Dhul Jadar bereikten, een weidegrond in de omgeving van Quba en ongeveer 6 of 7 mijl van Medina, zei de persoon van de Banu Hilal tegen Hazrat Umar: zou jij een andere groep van de Banu Qassam aanvallen? Ze hebben zich hier gevestigd vanwege de hongersnood in hun gebied. Hazrat Umar antwoordde: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft mij niet opgedragen dit te doen. Hij gaf mij alleen maar de opdracht om naar Torba te gaan en tegen de stam Hawazin te vechten. Hierna keerde Hazrat Umar terug naar Medina, omdat de mensen van Hawazin een slecht volk waren. Er wordt beweerd dat moslims anderen zonder enige reden aanvallen. Ook dit bewijst dat de bewering onjuist is. Dan is er de expeditie van Hazrat Bashir bin Saad richting Banu Murra in Fadak. Deze expeditie vond plaats in Shaban 7 Hijri onder leiding van Hazrat Bashir bin Saad. De familiale benaming van Hazrat Bashir was Abu Nu'man en Saad bin Thalaba was zijn vader. Hij behoorde tot de stam van Khazraj. Hazrat Bashir bin Saad kon schrijven in een tijd van onwetendheid. In die tijd konden maar weinig mensen in Arabië schrijven.
Hij werd moslim tijdens de tweede eed in Aqaba, waaraan nog eens 70 Ansar deelnamen. Hij nam deel aan de veldslagen van Badr, Uhud, de Gracht en alle andere veldslagen samen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Bashir bin Saad was de eerste onder de Ansar die de eed van trouw aflegde aan Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu op de dag van Saqifa Banu Saida. Tijdens het kalifaat van Hazrat Abu Bakr Siddiq in 12 Hijri nam Hazrat Bashir deel aan de strijd onder leiding van Hazrat Khalid bin Walid, Ayn al-Tamr, en stierf de marteldood. De details van Ayn al-Tamr geven aan dat het een plaats is in de buurt van Kufa. De moslims veroverden het tijdens het kalifaat van Hazrat Abu Bakr in het jaar 12 Hijri. Hoe dan ook, zoals ik eerder al zei, de details van deze expeditie zijn als volgt vastgelegd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Bashir bin Saad samen met 30 personen naar de Banu Murra in Fadak. Fadak ligt vlakbij Khyber, op 6 nachten reizen van Medina. Zoals eerder vermeld, moet het duidelijk zijn dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam enkel expedities of metgezellen zou sturen voor de strijd, als er nieuws was dat mensen samenzweringen smeden tegen de islam. Hoe dan ook, de metgezellen gingen op pad en toen ze enkele herders tegenkwamen, informeerden ze naar de Banu Murra. De herders vertelden hen dat de Banu Murra zich in hun vallei bevonden en niet naar de bron waren gekomen. De metgezellen dreven vervolgens hun schapen en geiten weg en gingen op weg om terug te keren naar Medina. Een omroeper van de Banu Murra verhief zijn stem en kondigde aan dat de moslims hun bezittingen hadden meegenomen. Het nieuws over dit incident verspreidde zich. In de nacht werden de moslims geconfronteerd met een groot leger van de Banu Murra. De Banu Murra keerden terug en lanceerden met een enorme troepenmacht een aanval op de moslims. De metgezellen waren de hele nacht bezig met boogschieten, totdat ze geen pijlen meer hadden. Bij zonsopgang lanceerde de Banu Murra een nieuwe aanval en de metgezellen van Hazrat Bashir werden gemarteld. Hazrat Bashir vocht hevig tegen hen, tot hij gewond raakte en viel. Hij liep een blessure aan zijn enkel op en men nam aan dat hij overleden was. De Banu Murra namen toen hun schapen en geiten mee en keerden terug. Vorderden de goederen terug die de moslims hadden afgenomen door hen te martelen. Hazrat Bashir lag tot het vallen van de avond tussen de martelaren. Hij verzamelde de kracht om op te staan en ging op weg naar Fadak, waar hij enkele dagen bij de Joden verbleef. Nadat zijn wonden genezen waren, keerde hij terug naar Medina. Vervolgens wordt er melding gemaakt van een expeditie onder leiding van Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Lathi richting Maifa. Deze expeditie vond plaats tijdens de Ramadan van 7 Hijri. Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Lathi behoorde tot de mensen van Hijaz. Hij was aanwezig ten tijde van de verovering van Mekka en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had hem als verkenner vooruitgestuurd voor de verovering. Tijdens het tijdperk van Amir Muawiyah was hij gouverneur van Khorasan. Volgens één overlevering nam hij ook deel aan de slag bij Qadsiya. Ibn Sa'd heeft geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ghalib stuurde richting de stammen van Banu Awal en Banu Abd bin Thalba, die in Maifa woonden. Deze plaats lag op 96 mijl van Medina in de richting van Najd. De Banu Awal en Banu Abd waren begonnen met het verspreiden van negatieve propaganda tegen de moslims en verzamelden mensen met de bedoeling een nieuwe campagne te lanceren, vergelijkbaar met de Arabische Confederatie, de Ahzab. Ze planden een aanval op de moslims. Ibn Hisham heeft deze expeditie van Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Lathi richting de Banu Murra, die bondgenoten waren van de stam van Horaqa, beschreven. Imam Bukhari heeft met betrekking tot deze expeditie een hoofdstuk getiteld: Het sturen van Osama bin Zaid door de profeet sallallahu alaihi wasallam naar de Horaqat-stammen van Juhayna. Dit wekt de indruk dat de commandant van de expeditie Hazrat Osama bin Zaid was. Echter, de commentator van Bukhari, Alama ibn Hajar, schrijft in zijn commentaar
dat de verklaring van Osama bin Zaid, de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, stuurde ons naar de stam van Horaka, niet bewijst dat hij de commandant van de expeditie was. Bovendien is het niet bewezen dat Osama bin Zaid ooit werd aangesteld als bevelhebber van een leger, voordat zijn vader Zaid de marteldood stierf in de slag bij Mu'tah. Het is dus niet bewezen dat hij destijds als commandant werd aangesteld. Daarom is de mening van de geleerden van de Maghazi, vroege islamitische militaire campagnes, betrouwbaarder, superieur en acceptabeler, dat de commandant van deze expeditie Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Laythi was. Hoe dan ook, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Ghalib met 130 metgezellen. De vrijgelaten slaaf van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Yasar, was de gids voor de moslims. De moslims lanceerden een plotselinge aanval en bereikten hun valleien. Iedereen die uit hun midden opstond om te vechten werd gedood en de oorlogsbuit, inclusief schapen en geiten, werden teruggebracht, maar niemand werd gevangen genomen. Ibn Sa'd heeft vastgelegd dat dit dezelfde expeditie was waarin Hazrat Osama bin Zaid Mirdaas bin Lahiq doodde, ook al had hij La ilaha illallah gereciteerd. In Sahih Bukhari wordt dit incident als volgt beschreven. Hazrat Osama bin Zaid radiyallahu anhu vertelde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem naar de stam van Horaka had gestuurd. Hij zegt: we hebben ze in de ochtend aangevallen en verslagen. Een van de metgezellen van Medina en ik achtervolgden een man. Toen we hem te pakken kregen, zei de man: La ilaha illallah. De metgezel uit Medina bleef staan, maar ik sloeg hem met mijn speer en doodde hem. Toen we terugkwamen en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd ingelicht over wat er was gebeurd, vroeg hij: O Osama, heb je hem gedood nadat hij zei dat er geen God is dan Allah? Ik antwoordde dat de man alleen maar zichzelf probeerde te redden, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef het herhalen. Hij herhaalde het meerdere malen: heb jij hem vermoord? Ik begon te wensen dat ik de islam voor die dag niet had aanvaard. Sahih Muslim heeft dit ook met de volgende woorden overgeleverd. Waarom heb je zijn hart niet opengesneden om te weten of hij het uit zijn hart zei of niet? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef dit voor mij herhalen, totdat ik wenste dat ik de islam vandaag pas had omarmd. Maar de hedendaagse geestelijken, de molwis, lijken te denken dat ze de harten van de Ahmadis hebben opengesneden en naar binnen hebben gekeken. Daarom achten zij het toegestaan om Ahmadis te martelen en hen onrecht aan te doen. Moge Allah hen tot gerechtigheid brengen. Een andere overlevering vermeldt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beval dat er bloedgeld betaald zou worden aan de familie van Mirdaas en dat hun rijkdommen teruggegeven zouden worden. Ook al vocht hij tegen hen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat omdat hij uiteindelijk La ilaha illallah had gezegd, zou zijn familie zijn bloedgeld moeten krijgen en zijn rijkdom zou moeten worden teruggegeven. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu vermeldde dit incident ook. Hij schrijft dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam altijd instructies gaf dat de handhaving van de islamitische wet duidelijk moet zijn, wat betekent dat het op een duidelijke manier moet worden gehandhaafd, omdat wij de toestand van hun hart niet kennen. Er waren eens enkele metgezellen op een militaire expeditie. Onderweg kwamen ze een afgodendienaar tegen die zich in de woestijn schuilhield, en wanneer hij een moslim alleen aantrof, viel hij hem aan en doodde hem. Hazrat Osama bin Zaid achtervolgde deze man en ving hem uiteindelijk. Hij hief zijn zwaard om toe te slaan. Toen de afgodendienaar zag dat hij gevangen was genomen, zei hij: La ilaha illallah. Wat erop wijst dat hij zichzelf nu als moslim beschouwt. Echter,
Hazrat Osama trok zich niets aan van zijn woorden en doodde hem. Toen een man Medina bereikte om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te informeren over de expeditie, meldde hij ook dit incident, terwijl hij alle andere incidenten van de strijd meldde. Hierop riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Osama en vroeg hem: heb jij die man vermoord? Hij antwoordde: ja. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: wat zal jij doen op de dag des oordeels wanneer de woorden La ilaha illallah tegen jou zullen getuigen? Zoals ik al eerder zei, de geestelijken in Pakistan en hun blinde volgelingen spreken over het gaan naar het paradijs. Dat als je Ahmadi moslims vermoordt, je het paradijs zult betreden. Maar ze zijn zich er niet van bewust dat zij met hun daden de toorn van Allah de Almachtige opwekken. Op een gegeven moment zal God hen zeker grijpen. Hoe dan ook, Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu beschrijft het incident, verwijzend naar het feit dat God de Almachtige zal vragen waarom het zo is dat zelfs nadat de man de woorden La ilaha illallah had uitgesproken, je hem hebt vermoord. Hoewel hij tegen je vocht, toonde hij toch berouw. Hazrat Osama probeerde het meerdere malen uit te leggen. O boodschapper van Allah, hij beweerde alleen maar te geloven uit angst. Hierop antwoordde de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam: heb jij zijn hart opengesneden en erin gekeken om te zien of hij loog of niet? Hierna herhaalde de profeet sallallahu alaihi wasallam voortdurend: op de dag des oordeels, welk antwoord zal jij geven wanneer zijn geloofsverkondiging aan jou wordt voorgelegd? Hazrat Osama vertelt dat op dat moment wenste ik dat ik pas vandaag een moslim was geworden, zodat ik zo'n ernstige fout niet had kunnen maken. Dan is er ook nog de expeditie van Bashir bin Saad richting Jemen en Jabar. Dit vond plaats in Shawwal 7 Hijri. Jemen en Jabar liggen tussen Fadak en de vallei van Qura in Khyber, in het gebied van de Banu Ghatafan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontving informatie dat een groep uit de Ghatafan zich verzamelde tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en dat Uyayna bin Hisn beloofd had hen in deze zaak te steunen. Toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam dit aan Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar vertelde, stelden zij voor om Hazrat Bashir bin Saad te sturen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam riep Hazrat Bashir bin Saad, gaf de opdracht dat er een vlag voor hem klaargelegd zou worden en stuurde hem met een groep van 300 metgezellen. Deze groep zou 's nachts reizen en overdag verborgen blijven, totdat ze uiteindelijk de plaats Jabar bereikten. De herders waren op dat moment bezig met het hoeden van hun kudde. Toen de herders de moslims zagen, vluchtten ze en waarschuwden de andere leden van Ghatafan. Ze lieten hun bezittingen en vee achter. Deze mensen vluchtten en trokken naar de hoger gelegen gebieden. Ze lieten alles achter en vluchtten. Slechts 2 van hen werden gepakt. De metgezellen namen de verlaten bezittingen en het vee van de stam in bezit en keerden samen met hun gevangenen terug naar Medina. Hier, toen beide gevangenen moslims werden, stond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen toe om naar hun gebied terug te keren. De details van Umratul Qada zijn als volgt vastgelegd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Umrah uit in Dhul Qada 7 Hijri. Op februari jaar 629. In de maand Dhul Qada in 7 Hijri vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor Umrah. Dit was dezelfde maand waarin slechts een jaar geleden de afgodendienaars van Mekka hadden geweigerd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toe te staan de Umrah te verrichten. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keerde terug van de plaats bekend als Hudaybiyah. Dus de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begon aan deze reis met als doel het verrichten van Umratul Qada. De commentator van Bukhari, Allama ibn Hajar, heeft verschillende namen hiervoor opgeschreven. Ghazwatul Qada, Umratul Qadiyya, Umrah of Sulh of Umratul Qisas. Deze Umrah wordt zelfs Ghazwatul Aman genoemd. Het wordt Umratul Qisas genoemd omdat in 6 Hijri tijdens de heilige maand Dhul Qada de afgodendienaars van Mekka
de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verboden om de umrah te verrichten. En dus was het om deze eerdere umrah te wreken dat de boodschapper van Allah op deze reis ging en in Dhul Qada 7 Hijri de heilige moskee binnenging. Hazrat ibn Abbas stelt dat bij deze gelegenheid het volgende vers van de Koran werd geopenbaard. Dat wil zeggen, de schending van een heilige maand moet worden vergolden in de heilige maand. En voor alle heilige zaken is er de wet van vergelding. Ibn Hisham heeft verklaard dat in Medina de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Uwaif bin Asbat Delmi tot plaatsvervanger benoemde. Terwijl volgens Ibn Sa'd Hazrat Abu Roham Ghifari op deze positie werd benoemd. De details van de reis voor de Umrah worden als volgt verteld. Tijdens deze Umrah werd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vergezeld door 2000 metgezellen. Bij het vertrek kondigde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan dat iedereen die bij Hudaybiyah aanwezig was, moest deelnemen. Alle metgezellen die aanwezig waren in Hudaybiyah sloten zich aan bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor deze Umrah, met uitzondering van hen die tijdens de slag van Khaybar de marteldood waren gestorven of waren overleden. Naast hen sloten zich ook enkele metgezellen bij hem aan die niet aanwezig waren in Hudaybiyah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam 60 offerkamelen mee, versierde hun nek met bloemenkransen en stelde Hazrat Najia bin Jundub aan om toezicht op hen te houden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Dhul Hulaifa bereikte, een dorp ongeveer 6 tot 7 mijl van Medina, stuurde hij 100 ruiters vooruit als voorzorgsmaatregel, onder leiding van Hazrat Muhammad bin Maslama. Op deze reis droeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook helmen, wapens, harnassen en speren en stuurde ze vooruit onder toezicht van Hazrat Bashir bin Saad. Hier rijst de vraag, waarom was het nodig om wapens te dragen tijdens de Umrah? Aangezien er al een verdrag bestond, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd eraan herinnerd dat de Quraysh alle wapens verboden hadden, behalve zwaarden en scheden. Als antwoord hierop verduidelijkte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat zij het heilige gebied niet bewapend zouden betreden. De wapens zouden buiten Mekka in de buurt blijven, als voorzorgsmaatregel tegen mogelijk verraad, omdat de Quraysh niet te vertrouwen waren. Ze konden bij elke gelegenheid aanvallen. Toen Muhammad bin Maslama en zijn ruiters Marra Zahran bereikten, ontmoetten ze enkele individuen van de Quraysh en vertelden hen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de volgende dag op die plaats zou aankomen. Deze mensen informeerden de rest van de Quraysh hierover, die bang werden toen ze dit nieuws hoorden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Marra Zahran aankwam, stuurde hij alle wapens naar Yajaj, een plaats ongeveer 8 mijl van Mekka. Toen zij hoorden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Mekka kwam met wapens en voorraden voor de oorlog, raakten de Mekkaanse ongelovigen zeer verontrust en stuurden een delegatie om onderzoek te doen in Marra Zahran. Miqras bin Hafs, de vertegenwoordiger van de Quraysh, richtte zich tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, wij hebben nog nooit meegemaakt dat u een verbond verbrak. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stelde hem gerust en zei: we zullen Mekka ongewapend binnengaan, zoals vastgelegd in onze overeenkomst. Toen de ongelovigen dit hoorden, voelden ze zich gerustgesteld. Miqras merkte toen op: dit is precies waarom we je beschouwen als een toonbeeld van deugd en trouw. Ook al was hij een ongelovige, toch erkende hij dit. Dit is precies waarom we je beschouwen als een toonbeeld van deugd en trouw. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stelde een groep metgezellen aan onder Hazrat Bashir bin Saad om de wapens te bewaken. En volgens het verdrag mochten alleen zwaarden Mekka binnengebracht worden. Vergezeld door zijn metgezellen ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op weg naar de Haram, de talbiya reciterend. De offerdieren werden naar Dhitoa gestuurd, een vallei op een halve mijl van de heilige moskee.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam Mekka binnen op zijn kameel, Qaswa, naderend vanuit de richting van een berg nabij de vallei van Muhassab, ongeveer 2,5 kilometer van de Kaaba. Hazrat Anas vertelt dat tijdens deze Umratul Qada de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka binnenkwam, terwijl Hazrat Abdullah bin Rawaha voor hem uitliep en zei: O nakomelingen van de ongelovigen, maak de weg vrij voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Vandaag zullen we jullie zulke slagen toebrengen, die jullie hoofden eraf zullen rukken en ervoor zullen zorgen dat vrienden elkaar vergeten. Hazrat Umar berispte hem en zei: O Ibn Rawaha, hoe kun je zulke poëzie reciteren in de aanwezigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en binnen de heilige grenzen? Dit is verkeerd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam greep in en zei: O Umar, laat hem met rust. Zijn woorden doorboren hen dieper dan pijlen. Dit was volgens een overlevering. Een andere overlevering vermeldt dat toen Hazrat Umar Abdullah bin Rawaha probeerde tegen te houden, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Umar, ik luister naar wat hij zegt. Hazrat Umar zweeg toen en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam instrueerde Abdullah bin Rawaha dat hij in plaats van zulke provocerende uitspraken te doen zou moeten reciteren: Er is niemand die aanbidding verdient behalve Allah. Hij is alleen. Hij hielp zijn dienaar en gaf eer aan zijn leger en versloeg alle partijen alleen. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft deze gebeurtenis in zijn eigen woorden beschreven. Bij het bereiken van Marra Zahraan, 1 halte verwijderd van Mekka, verzamelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alle zware wapens en harnassen zoals bepaald in het verdrag en hij ging Mekka binnen alleen met omhulde zwaarden, samen met zijn metgezellen. De terugkeer van migranten naar Mekka na 7 jaar ballingschap was geen kleinigheid. Hun harten bloedden bij de herinnering aan de langdurige vervolging die zij in Mekka moesten doorstaan, terwijl ze zich tegelijkertijd verheugden over de genade van God de Almachtige door de kans om nogmaals de tawaf om de Kaaba uit te voeren. De mensen van Mekka keken vanaf de bergtoppen toe hoe de moslims naderden. Die wilden aantonen dat het God was die hun terugkeer naar Mekka mogelijk had gemaakt. Abdullah bin Rawaha begon oorlogspoëzie te reciteren. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hield hem tegen en gaf hem de opdracht om in plaats daarvan te verkondigen: Er is niemand die aanbidding waard is behalve God, die alleen zijn boodschapper heeft geholpen, de gelovigen van vernedering verhief en hun vijanden voor hen verdreef. Hazrat Ibn Abi Awfa bericht dat terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze umrah verrichtte, de metgezellen hem tegen mogelijk kwaad beschermden door de jonge afgodendienaars van Mekka. Met andere woorden, ze beschermden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor het geval hij zou worden aangevallen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka binnenkwam, trokken sommige ongelovigen zich terug in de bergen vanwege hun sterke vijandigheid jegens de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en omdat ze niet in staat waren om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen de tawaf verrichten te zien. Anderen verzamelden zich in Darun Nadwa om spottend de tawaf te observeren, zeggende: Wat voor soort tawaf zullen deze moslims verrichten? Hun honger en de koorts van Medina hebben hen enorm verzwakt. Toen hij de heilige moskee bereikte, deed de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam istawa, wat betekent dat hij zijn laken op zichzelf trok op een manier waardoor zijn rechterschouder en arm bloot kwamen te liggen. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Mogen God zijn genade schenken aan degenen die hun kracht tonen aan deze ongelovigen. Toen begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam samen met zijn metgezellen rond de Kaaba te wandelen. De eerste 3 rondes deden zij terwijl ze hun schouders bewogen en volledig rechtop stonden.
Ze lieten zien dat hoewel ze dachten dat ze zwak waren, ze helemaal niet zwak waren. Er is een overlevering hierover in Bukhari. Hazrat Ibn Abbas stelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen arriveerden en de ongelovigen zeiden: er komen zulke mensen naar jullie toe die verzwakt zijn door de koorts van Medina. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf de metgezellen de opdracht om 3 ronden te rennen, wat in het Arabisch bekend staat als rammel. Iedereen die rond de Kaaba loopt, doet rammel tijdens de eerste 3 rondes. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toonde vriendelijkheid aan de metgezellen en gaf hen niet de opdracht om alle rondes te lopen. Hazrat Ibn Sa'd stelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam rennend rondgangen heeft uitgevoerd rond het huis van Allah en tussen Safa en Marwa, om zijn kracht aan de ongelovigen te tonen. Volgens een andere overlevering voerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sa'i uit tussen Safa en Marwa terwijl hij op zijn dier reed. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de moslims offerden hun offerdieren nabij Marwa. Hierna stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam enkele metgezellen naar Yajaj, waar enkele metgezellen waren aangesteld om bij de wapens te blijven, zodat zij de plicht van hen konden overnemen, waardoor ze de Umrah, het offer en andere rituelen konden uitvoeren. Degenen die met de wapens waren, werden opgeroepen om de Umrah te verrichten en er werden nieuwe mensen gestuurd om hun taak over te nemen. Bij deze gelegenheid vond het huwelijk van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met Hazrat Maimuna plaats. De details hiervan zijn dat tijdens dezelfde reis de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam trouwde met Maimuna bint Harith radiyallahu anha. Dit huwelijk werd gefaciliteerd door Hazrat Abbas. Hazrat Maimuna gaf de beslissing over haar huwelijk aan haar zus, Hazrat Fadl, die de vrouw was van de oom van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abbas. Hazrat Fadl vertrouwde de beslissing vervolgens toe aan Hazrat Abbas. Hazrat Abbas heeft haar huwelijk met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geregeld en de bruidschat van Hazrat Maimuna werd vastgelegd op 400 dirham. Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu heeft hierover het volgende gezegd: Hazrat Abbas' schoonzus Maimuna, die al geruime tijd weduwe was en in Mekka woonde. Hazrat Abbas uitte zijn verlangen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met haar zou trouwen. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam accepteerde. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef 3 dagen in Mekka. Op de 3e dag stuurden de Quraysh Hawatib bin Abdul Uzza samen met nog een aantal anderen van de Quraysh tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Volgens een overlevering ging een delegatie van de Quraysh naar Hazrat Ali en zei dat hun verblijf voorbij was en dat ze nu moesten vertrekken. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: wat voor kwaad kan het ons doen als we nog een tijdje blijven? Wij gaan hier het eten voor onze bruiloft bereiden, omdat ik ga trouwen. Wij nodigen u ook uit. De Quraysh zeiden: wij hebben uw uitnodiging niet nodig. Hierop vertrokken de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen uit Medina en hij liet zijn slaaf Abu Rafi achter bij Hazrat Maimuna. Hij nam Hazrat Maimuna mee om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te ontmoeten op een plaats genaamd Sarif, een grote vallei nabij Tanim, ongeveer 6 tot 7 mijl van Mekka. De naam van Hazrat Maimuna was Barra en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam veranderde haar naam naar Maimuna. Het huwelijk van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met Hazrat Maimuna was zijn laatste huwelijk. Hazrat Maimuna overleed in 51 Hijri in Sarif, dezelfde plaats waar haar Rukhsatana met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam plaatsvond. Hazrat Musleh Maud schrijft: op de 4e dag eisten de Mekkanen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overeenkomstig het verdrag zou vertrekken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf alle metgezellen onmiddellijk opdracht Mekka te verlaten en richting Medina te vertrekken, zorgdragend voor gevoelens van de Mekkanen. Liet de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelfs de pasgetrouwde Maimuna achter, om zich later bij hem aan te sluiten, samen met de dieren die hun proviand droegen. Hij liet zijn eigen rijdier snel rennen, de grenzen van de heilige moskee verlatend, en het was daar, later op de avond, dat zijn vrouw Maimuna werd gebracht. Het was daar in de jungle dat Maimuna naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging, en ze brachten hun eerste nacht door.
Die gezegende plaats van gezelschap met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef Hazrat Maimuna zeer dierbaar. Dit was de reden dat Hazrat Maimuna radiyallahu anha in haar testament had aangegeven dat wanneer zij zou overlijden, zij begraven moet worden op dezelfde plaats waar de tent van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was, degene waarin ze naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gebracht. Het was de wil van God dat ze ziek werd in Mekka toen ze op Hajj ging. Na een paar dagen vroeg ze om buiten Mekka te worden gebracht, omdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar had verteld dat ze niet in Mekka zou sterven. Daarom brachten de mensen haar buiten Mekka, en toen ze in Sarif bereikten, verliet de ziel van de moeder der gelovigen, Hazrat Maimuna radiyallahu anha, haar lichaam en zij overleed. En overeenkomstig haar testament werd ze op diezelfde plek begraven. Toen ze overleed, was ze 80 of 81 jaar oud. Tijdens deze reis wordt ook melding gemaakt van een incident met betrekking tot de dochter van Hazrat Hamza. Hazrat Bara stelt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op het punt stond Mekka te verlaten, de dochter van Hazrat Hamza achter hem aankwam en riep: O mijn oom, o mijn oom. Hierop pakte Hazrat Ali haar hand en zei tegen Hazrat Fatima dat zij de dochter van haar oom moest meenemen. Ze nam haar mee op haar rijdier. Hazrat Ali, Hazrat Zaid en Hazrat Jafar hadden een geschil over haar voogdij. Hazrat Ali zei: ik heb haar in huis genomen en zij is de dochter van mijn oom. En haar tante van moederskant is mijn vrouw. Hazrat Zaid zei: zij is de dochter van mijn broer. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam besliste de zaak in het voordeel van haar tante van moederskant, zeggend dat de tante van moederszijde als een moeder is. Ook dit was een kwestie die hij oploste. In Qada worden veel van dergelijke kwesties betwist. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat de tante van moederszijde als een moeder is en dat het kind aan haar gegeven zou worden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen Hazrat Ali: jij bent van mij en ik ben van jou. Hij troostte hem op deze manier. Hij zei tegen Hazrat Jafar: jij lijkt op mij in uiterlijk en je moraal. Tegen Hazrat Zaid zei hij: jij bent onze broeder en een van degenen onder ons die is bevrijd. Hazrat Ali zei: zal u niet trouwen met de dochter van Hazrat Hamza? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: zij is de dochter van mijn melkbroeder. Ik kan niet met haar trouwen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keerde terug naar Medina in de maand Dhul Hijjah. Een andere expeditie was die van Akhram bin Abu Auja richting de Banu Sulaim. Deze expeditie vond plaats in Dhul Hijjah 7 Hijri. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Akhram samen met 50 mannen richting de Banu Sulaim die nabij Medina woonden. Een spion van de Banu Sulaim vergezelde Hazrat Akhram en hij ging vooruit en waarschuwde zijn mensen die een groot leger verzamelden. Toen Hazrat Akhram hen bereikte, werden de Banu Sulaim klaar om tegen hen te vechten. Hazrat Akhram nodigde hen uit om tot de islam toe te treden. Zij antwoordden: wij hebben geen behoefte aan datgene waartoe u ons uitnodigt. Hierna vuurden beide partijen een tijdje pijlen af. In deze tijd ontvingen de Banu Sulaim versterkingen en zij omsingelden de moslims van alle kanten. De moslims voerden een hevige strijd totdat de meesten van hen de marteldood stierven. Hazrat Akhram raakte ook ernstig gewond en stortte neer tussen de doden. Hij bereikte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op de eerste Safar, 8 Hijri. Dan is er de expeditie van Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Lathi naar Qadid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Ghalib bin Abdullah al-Lathi richting de Banu Mulawwi stam in Safar van 8 Hijri, die een tak waren van de Banu Lath stam. De Banu Mulawwi woonden in Qadid. Qadid lag ongeveer 335 kilometer van Medina. In Sahih al-Bukhari wordt vermeld dat er een bron was tussen de stammen Usfan en Qadid. Volgens een overlevering stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ghalib met een contingent van 15 man. Tijdens deze expeditie gebruikten de moslims de slogan Amit Amit. Hazrat Jundub bin Muqif vertelt
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Ghalib bin Abdullah op een expeditie en ik maakte deel uit van die expeditie. Hij gaf ons het bevel de Banu Mulawwi in Qadid aan te vallen. We vertrokken en bereikten Qadid. Toen we Qadid bereikten, kwamen we Ibn Barsa Harith bin Malik al-Lathi tegen, die wij hebben opgepakt en meegenomen. Hij zei, ik heb besloten om mij tot de islam te bekeren en ben op weg om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te ontmoeten. Wij zeiden, als jij zich inderdaad tot de islam wilt bekeren, dan zullen de proviant van 1 dag en 1 nacht je geen kwaad doen. Wat betekent dat als hij gevangen blijft, het hem geen kwaad zal doen. Maar als jij andere bedoelingen hebt, dan zullen we dat snel genoeg weten. En dus bonden we hem stevig vast en stelden Su'aid bin Manhar, een slaaf met een donkere huidskleur, aan om de wacht te houden. We vervolgden onze reis totdat we bij zonsondergang Qadid bereikten. We waren aan de ene kant van de vallei, toen mijn metgezellen me vertelden om vooruit te gaan en informatie te verzamelen. Ik klom op een kleine heuvel van waar ik ze kon observeren. Toen ik naar boven klom, hief ik mijn hoofd op en ging plat op mijn buik liggen. Toen kwam er een man uit zijn tent en zag mij. Hij schoot een pijl die mijn zij raakte. En volgens een overlevering zei hij dat de pijl tussen mijn ogen terecht kwam, op mijn voorhoofd. Toch bleef ik standvastig in mijn positie. Toen schoot hij een tweede pijl af die mijn schouder raakte. Ik trok het eruit en gooide het opzij. En bleef op mijn plaats zonder de minste beweging te maken, opdat hij niet gealarmeerd zou worden. Uiteindelijk keerde hij terug naar zijn tent. We hebben hen uitstel verleend en toen ze tevreden waren en in slaap waren gevallen, hebben wij hen bij het aanbreken van de dag aangevallen. Wij hebben hun krijgers gedood, hun wapens genomen en hun vee weggevoerd. Toen riep een van hen en verzamelde een formidabel leger, wiens kracht de onze ver overtrof. Er werd een machtig leger tegen ons opgetrokken. We vervolgden onze weg met de dieren en keken geen moment om. Toen we Ibn Barsa en zijn metgezellen passeerden, namen we hen ook mee. De vijand kwam zo dichtbij dat alleen de vallei van Qadid nog tussen ons en hen lag. Op dat moment liet Allah de Almachtige een vloedgolf door de vallei stromen, ook al was er geen enkele wolk of regen te zien. Zo zond Allah een macht waartegen niemand de macht had om weerstand te bieden, en niemand kon er overheen. De vijand stond aan de andere kant en keek in onze richting, terwijl wij hun vee bleven nemen. Geen enkele van hen kreeg de kracht om naar ons toe te komen, en dus haasten we ons met de dieren totdat we ze achterlieten. Dat wil zeggen, de vijand bleef achter en kon ons niet vangen. Uiteindelijk arriveerden we in de gezegende aanwezigheid van de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam. In ieder geval zijn deze incidenten nog gaande. Op dit moment wil ik een speciale oproep doen tot gebed voor de Ahmadis in Pakistan. De Ahmadis van Pakistan zouden ook voor zichzelf moeten bidden. Zoals ik al zei, zouden ze zich moeten concentreren op het reciteren van Durood. En ze zouden het volgende 200 keer per dag moeten reciteren. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hieraan moet zoveel mogelijk aandacht worden besteed. Alleen als we recht doen aan het opdragen van gebeden en hen de nodige aandacht geven, zal er vooruitgang zijn. De aandacht die aan het gebed besteed had moeten worden, is nog niet gegeven. Het kan niet gezegd worden, zoals sommige mensen mij schrijven, dat je met alleen bidden niets bereikt en dat er iets anders gedaan moet worden. Maar wat moet er verder gedaan worden? Ons enige wapen is gebed, iets wat ik herhaaldelijk heb genoemd. En ik heb ook citaten van de beloofde Messias ﷺ gegeven. Het is een grote vergissing om te denken dat gebeden geen effect hebben. Gebeden zijn de oplossing voor ons succes. Mogen Allah de Almachtige iedereen in staat stellen dit te doen en ons in staat stellen om degenen te zijn die het gebed op de juiste wijze verrichten. Als we simpelweg zeggen dat gebeden tot niets zullen leiden en wij er geen recht aan doen, dan is het een onterechte klacht van onze kant tegen Allah de Almachtige. Wij moeten hiervoor vergeving vragen.
Er was vandaag ook een incident in Karachi, waarbij relschoppers en terroristen, hoewel ze beweren de islam te vertegenwoordigen, zijn ze werkelijkheid terroristen. Waar terroristen een van onze moskeeën aanvielen, waarbij ook een Ahmadi de marteldood stierf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De details zijn nog niet ontvangen. Ze zullen worden gepresenteerd zodra ze worden ontvangen, inshallah. Mogen Allah de Almachtige de middelen verschaffen, zodat deze vrede mensen snel ter verantwoording kunnen worden geroepen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله